We zijn naar het noorden gereden. Vlak bij Honolulu heb je eigenlijk waar Honolulu ophoudt. Dan begint het bosgebied, een beetje de jungle. Ja. Waar het wat vochtiger is. Toevallig is het ook een beetje regenachtig dag. Een beetje grauw. Maar daar heb je Manoa Falls. Weg. We hebben geen date bij. Shit. We hebben ook nog niet gekocht. Maar we hebben hier een Manoa Falls. Een of andere waterval. En dan gaat de Manoa Falls Trail naartoe. Er zit natuurlijk uiteraard bij de parkeerplaats weer een vent in een hockey. Kost weer 7 door. Alles kost geld hier. Alles kost geld. Echt niet te geloven. Maar we gaan hem... Bemoei er niet mee. Dit dwars door mijn verhaal heen. Dood ziet er niet bij. Voor de kip. Ja. Zit hier een beetje vol met kippen. Een kippenhof. Het is echt een kippenhof. Kijk. Komt er weer een auto aan. Rennen. Want misschien hebben ze hem al vergeten. Goed. We gaan beginnen aan de wandeling. En... waarschijnlijk als enige hebben we de wandelschoentjes maar aangedaan. Omdat het nogal een beetje bagger is. Hebben we niet goed mee. Daarom. Waarschijnlijk zijn we de enige. Ik zie iedereen gewoon op de sportschoentjes lopen. Maar goed. Maakt niet uit. Wij hebben in ieder geval dadelijk gewoon schone sportschoentjes in de auto. Wij vechten om een parkeerplaats. Is er nog een parkeerplaats? Wij vechten om een parkeerplaats, is er gewoon nog één. Ja, ik kom er nog. Ah, oké. Okay. Nou. Even kijken. Oh, dat is dat stroomtje wat ik hoor. We zijn hier. Hier staat de auto. We moeten naar daar. Nou, wat hoop. Het is lekker vochtig, zullen we maar zeggen. Voor mijn kuitjes. Hoe je nou je kuit al? Ja. Je kan de auto nog zien vanaf hier. Ja. Echt niet te geloven. Voor mijn kuitjes. Conditie van een zak aardappelen. Ja. Kom, lopen. Dan moeten we die vulkaan ook nog op. Maandag. Uit te loven. Op de en de bijna. Je hebt goede schoenen aan. Vind ik wel leuk bij die hele drassige stukjes hebben ze allemaal stenen en stukken hout neergelegd. Tot al die sportschoenfiguren eroverheen kunnen. En wij banjeren gewoon door het water. Spetter, pieter, paper, lekker door het water. Ah, de leren beesten. Kom op, ik heb gevreten hier. Ah. Echt, er worden muggenbulten, niet normaal. Jeuk. Kutbeesten. Zoals jij moet bukken. Maar het wordt beloond. Want daar is hij. Even uithuigen, zijn er bijna. Klein stukje nog. Ja.
Ja, ja. Maar... Zullen we? Zo, ik heb Depje even achtergelaten. Het normale punt, hier mag je eigenlijk niet komen. Hij was ook wat tricky hoor. Dus ik ben even alleen. Even wat dichter bij de waterval. Oh. Nou. Ik heb genoeg videomateriaal. Terug naar Depje. Weet je het zeker? Ja. Van anderen het ook doen, vind ik het ook. Ja, dat is waar. Het is wel verticaal, maar ja, dat is wel jammer. Hoppa! Midden in de jungle. Oh, dan zijn we ons hakmes vergeten. Ja, dat is allemaal bamboe. Bamboe. We moeten nog zo'n stuk naar de parkeerplaats. En Depp, de schoen is kapot. Oh, dit is allemaal wat. Oh, ik zal het kassat laten zien. Ik zal het laten zien. Laten zien. Hop. Very funny, sorry. Het is. Halve zol. Je halve zol ligt eraf. Hey, joh, halve zo. Ja, we gaan weer verder lopen en deze jungle verlaten. Ja. Dat gaat weer spannend worden. Lekker hè. Water op mijn rug, water op mijn hoofd, water op mijn voeten. Oh, klotsing oksels! Oh jongens, jongens. Zachtjes tikt de regen tegen het zolderraam. Die muggen, ik word er zes schijten ziek van. Steeds harder regenen, joh. Ellende. Het gaat steeds harder regenen. Oh, dit hadden wij niet afgesproken, qua weer. Je hoeft stil te staan, je bril beslaat en je wordt opgevreten door mensen. Maar ja, dan sta ik hier onder een boom. Het is hier nog nat. Gaan we wel verder lopen. Maar na regen... Kom zonneschijn.